Hoe gaat het? Niet zo goed, hè? Niet goed. Nee. De Haanser hockeyclub HMHC had mogelijk tienduizenden euro's skeer vanwege asbest. Kwadlien kwam er vezels vrij, doet een asbestplaat in de wc opbruts. Ze kennen nog heel het gingebroekmaatje van het clubgebouw. Een lied drama voor de club. Dat is net waarom tussen hockeyer Goelemat. Zij is blessure rekken en dan wordt de situatie goed duidelijk. EHBO-verzending, zegt die ben ik net aankonkelijk of wel? Nee, dat klopt. We zaten al even te roepen om icepacks, want dat is natuurlijk al, soms wel nodig, maar ja, die hebben we niet. Dus we zijn even naar de buren gelopen om te kijken of we daar wat kunnen lenen. Maar... En de kantine is dus dicht? De kantine is dicht, alles is dicht, we kunnen nergens bij. Dus we, zoals je op de achtergrond ziet, wat geïmproviseerd en het beste ervan gemaakt. En we hebben prachtig weer. Dus, Ja, wat de veel middelijke vol is het zoals op sneur weer nog net. ja, als je van niks weet en je komt hier aanlopen, dan op het eerste oog is het allemaal zoals het normaal ook is op een zaterdag. Vol veld met de jongste jeugd nu op dit moment. Improviseren dus. Ek maar de pion die het onbereikbaar in het gebouw staan. De skeer moet nog berekenen worden, maar die kan aardig oprinnen. Doordat we vorige week al de hele week niet hebben kunnen spelen en trainen. Dat is omzet in ieder geval wat je mist. We hebben betaalde trainers die hun uren niet kunnen draaien. Die zullen reclameren bij ons. En we zijn nu in afwachting, een beetje in bange afwachting van het onderzoek wat er begin volgende week plaats zal vinden over de keepersuitrustingen die ook in het pand liggen. En als het een beetje tegen zit, moeten die allemaal worden vernietigd. En dan hebben we over een paar tienduizenden euro schade. Dan wil de club zien of ze help krijgen kunnen van de gemeente.